De Limburgse ABVV-voorzitter Pierre Franke heeft in ons middagnieuws ongemeen hard uitgehaald naar de N-VA. Het is de N-VA die de vakbonden kapot wil maken, zo zei Franke. Volgens hem is die partij de oorzaak van alle maatregelen waartegen morgen in Brussel betoogd wordt. Met de voorgaande regeringen en ook met de andere partijen die nu rond de tafel zitten, konden de vakbonden wel sociaal overleg voeren, zei hij. Alle voorgaande regeringen is altijd het sociaal overleg gehanteerd, een sociaal model. Ook de werkgevers hebben daar in het verleden over aangedrongen. Ook toen de regering soms heeft willen ingrijpen, hebben we toch nog altijd naar een oplossing gezocht. Ik denk niet, maar ik denk dat het vooral hier de N-VA is die wat vooral de vakbonden in zijn algemeen willen monddood maken en kapot maken in dit verhaal. En niet minder dan dat. De anderen die wat aan tafel zitten, die weten goed genoeg dat het sociaal overleg altijd kans op slagen heeft. Pierre Franke wint er geen doekjes om. De voorzitter van ABVV Limburg is vlijmscherp voor de N-VA. 1 dag voor de nationale betoging tegen de besparingsmaatregelen van de regering. Een betoging die volgens hem absoluut noodzakelijk is. Vanuit Limburg zouden er voor het ABVV alleen al 3500 mensen mee betogen. Ook bij het ACV hoor ik dat die getallen circuleren en ook bij het ACLVB. Dus een gemeenschappelijk vakbondfront hopen op een heel grote opkomst en ik denk dat dat er ook zal zijn. 1 dag voor de betoging in Brussel schrijft het ABVV een open brief aan de werkgevers. In die brief stelt de vakbond de werkgevers voor de keuze tussen het steunen van de maatregelen van de regering of sociale onrust. Blijkbaar wil deze regering anders niet luisteren. We moeten wel eens beginnen te dreigen en zeggen waar we voor staan. En de 100-jarige geschiedenis leert ons dat het sociaal overleg altijd tot oplossingen gekomen is. Af en toe wel eens met betogingen en manifestaties. Maar desalniettemin hebben we altijd de rust kunnen bewaren en zijn we altijd als goede beheerders meegegaan in het overleg. Volgens Franke gaan sommige regeringspartijen te makkelijk mee in de rechtse koers van N-VA, zonder daarbij na te denken. En ik heb de indruk dat sommigen graag hebben meegeregeerd en zelfs hun moeder zouden verkopen om mee te regeren. En wat dan ook de uitkomst van is, dat men daar niet echt goed bij nagedacht heeft. N-VA Limburg wil niet reageren op de aanval van het ABVV.